watching in slow motion as you turn my way and say, take my brother away. My love, take my brother away. My love, take my brother away. My love, take my brother away. Ja, dat was Chantal Heiligers. Dankjewel. Chantal, even wat vragen, want jij komt niet vaak in Horstervel. Nee, Nee, hoe oud ben je? 14. 14 jaar. En wat doe je zoal? Je gaat nog naar school, denk ik. Ik ga naar school op de MAVO en ik zing en doe majoretten. En majoretten er nog bij. Nou, dan heb je het druk zat. Je hebt onlangs ook nog meegedaan aan de Soundmix Show in Melderslo. Is dat de Soundmix Show? Oh, het ging wel, ja. Dat is wel mooi. Maar was het de Soundmix Show van Henny Huisman? Nee. Nee. Ja, ik denk ook niet dat die naar Melderslo toe gaat trouwens. Maar je weet maar nooit. Tweede prijs, hè? Ja. Heel goed. Heb je nog toekomstplannen? Zingen? Zingen. Zingen waar? Ja, hier vandaag dan. En misschien in Gijsteren. In Gijsteren en daarna komt Hilversum, denk ik, hè? Misschien. Ja, wie weet. Je volgende nummer, welk is dat? Want ik heb het niet op papier staan. Blue Bayou van Linda Ronstedt. Oké, we gaan er naar luisteren. I feel so bad, I've got a worried mind. I'm so lonesome all the time since I left my baby behind on Blue Bayou. Saving nickels and saving dimes, working till the sun don't shine, looking forward to happier times on Blue Bayou.